Dit is de BOOGSCHUTTER Lezing voor februari. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. This is a timeline waar je je tweelingziel ontmoeten. Sommige van jullie gaat een relatie behind ook met een ram. A Grim Reaper, the end for some sort of a relatie. And it is met een stier, a tweeling, a grave, a real hand, a disastrous end, okay? Tower moment is here, and the energy of the doodkist. And the energy of the doodkist is an end for a Scorpion woman. Mensen recognize that a Scorpion woman and a Gemini and a Cancer have collaboreerd and did iets dat was niet boven water. Niet genoeg is hier. Verdriet komt op over een heleboel geld. En de eind komt, some sort of a verdriet voor een Scorpion. Een Scorpion moet terug. Een Leo moet terug. Dus verdriet. Heleboel van jullie boodschappen krijgt passion met een weeskal en een waterman mens, oké? Sommige van jullie je tweeling kunnen komen binnen in de eerste weken. Sommige van jullie eind voor een steerpersoon die recognize wat een steerpersoon je gaat een relatie of een huwelijk tot een einde brengen. Dus ik weet niet waarom en hoe ziet dat uit. Oké. Alright, dus boodschappen dat is in some sort of a relatie met een tweeling. En een tweeling is getrouwd met een crave. De Belastingdienst nou zitten en onderzoek te doen bij een tweeling en een crave. Oké, en de overheid is nou aan een situatie met een maag. Dus een maag dat wil some sort of a new start. Emotion voor deze maag dat wil een new start vanwege doordat de overheid recognize iets over een maag en een Scorpion dat wil een new start. Both side conflicts and boosheid. En deze conflicts en boosheid, mensen gaan even recognize wat een stier heeft gedaan. Je geld is in contractual overeenkomst. Daar ligt je geld. Je geld is in en is heleboel geld. Dus ik ken een huis dat je hebt een contract met. Ik ken een project dat je hebt een contract met. Dat soort of dingen. Oké. Wat is nog meer belangrijk is dat een waterman vrouw en een stier wordt gepakt om geld te nemen en geeft geld aan mensen. Zoals een stier en een waterman mensen komen achter dat de stier of een fraud gedaan. Dus deze waterman person of de stier person kunnen werken in overheid institution, oké? Omdat zoals het geld dat moet naar iemand account is als if die routed naar een ander person account. En mensen gaan nou recognize dat de stier en de waterman mensen in de overheid institution hebben geld gestoord over een ander account. Dus jullie boodschappen wordt blij omdat jullie boodschappen hadden een waterman vrouw en een stiervrouw niet vertrouwd. En now it komt out, oké? Dus daar is eerst problematische situatie als je bent getrouwd met een Scorpion vrouw. Heleboel probleem. Als je bent in een relatie met een waterman vrouw en haar man heeft iets gedaan dat was niet door de bocht en heeft geld van iemand project of geld wat iemand moet terugkrijgen van de belasting even aan iemand anders doorgegeven. Dus hier zie je de Belastingdienst is nou op zoek naar heleboel geld en de Belastingdienst komt achter dat de geld dat moet aan een rekening ging op een andere rekening en daar komt iemand, een medewerker, in een heleboel problemen. Omdat nou de Belastingdienst recognized dat there was some sort of a geheimhouding that was aan het gaan
waar there was fraud that was creëerd door een watermanvrouw en een stiervrouw on the sun, oké. Dan als we bekijken, sommigen van jullie blijven gewoon trouwen naar een bedrijf en ik zie probleem voor een Leo en ik zie dat sommigen van jullie recognize a tower moment is here for a wrong person and you been so it says go in peace. Sorry, maar het is zo het says je gaat even zeggen go in peace and serve the Lord. Oh God. Maar now a wrong person is zeer emotional en jullie boodschap denken, sure. Nou, alles wat je hebt gedaan, het is zoals dat jullie boodschap is een rector of iets of voor een bedrijf. En het bedrijf nou besluiten aan een wrong person te ontslagen voor iets wat ze heeft gedaan. En de wrong person is zoals dat, ja, maar ik ga... En jij bent zoals dat, go in peace. Weet je, het is een situatie dat je wil deze wrong person uit de organisatie voor een heel lange tijd, maar weet niet wat om te doen en eindelijk. Dus ik zie dat je blijft trouwen naar een bedrijf. Heleboel communicatie tussen een tweeling en een ram gaat opleveren heleboel informatie. En mensen nou gaat krijgen heleboel informatie over een heleboel geld. En door communicatie tussen een stier en een tweeling gaat opleveren heel veel informatie over deze twee mannen. Some sort of a news start dat een viskreef of scorpion willen krijgen. Het is zoals als jullie boodschappen is de tussenperson tussen u en de overheid. Omdat daar een kreefman, dat was helemaal geheimhouden. En een kreefman had helemaal geheim. En een kreefman is zoals als een kreefman is in some sort of a problem en gaat een Leo onder de bos gooien. Dus ik zie dat jullie boodschappen zit tussenin. Some sort of a reisdocument van een scorpion was gebruikt door een Leo. En nou mensen is nou te gekomen dat deze scorpion in het buitenland is de kind van een steenbokvrouw in Nederlands. Dus het is zo nou dat een heleboel mensen gaan nou recognize dat this scorpion is de kind van een steenbokvrouw in Nederlands. Deze persoon woont in het buitenland. En het is een situatie dat nou mensen gaan nou recognize dat een Leo gebruikt de gegevens van deze scorpion. Omdat mensen gaan nou recognize dat deze scorpion is in het buitenland. En mensen gaan nou gaat nou achterkomen dat deze Leo have de gegevens from a scorpion. En de scorpion person woont in het buitenland en de Leo woont in Nederland met de scorpion naam. En mensen nou komen achter wat spelen dat is gebeurd. Dus het is een situatie dat mensen nou gaat de situatie nou recht zetten vanwege doordat mensen recognize dat deze persoon woont niet in Nederland. Deze scorpion woont in het buitenland. Dus waarom heeft deze Leo, deze scorpion, die zijn niet twin? Want het is een situatie waar is identity theft. En de Leo is in Nederland terecht gekomen aan de American data en informatie. De Scorpion American data en informatie. En het was betaald door een Scorpion woman om zijn Leo kind in Nederland te sturen onder de steenbokvrouw data en informatie. Het is diefstal. Het is identity theft. Deze Scorpion is nooit in Nederland gewoon of geleefd. Oké, deze persoon komt af en toe zijn moeder opzoeken. Zijn moeder is een steenbokvrouw. Dus nou mensen nou gaat even recognize dat die Leo
the Leo sit under the Scorpion that, and the Scorpion is about to land the person. Het is niet hetzelfde person. Mensen, kom achter nou hoeveel geld een ramman en zijn family heeft opgelicht. Het trouwe moment voor een ramman en zijn family. Mensen, nou is van op de hoogte hoeveel geld heeft hij en family opgelicht. Zorgen voor een Scorpion vrouw, een oude Scorpion vrouw. Jullie boodschatten samen met de oude Scorpion vrouw en een kreefvrouw heeft iets gedaan tegen een Scorpion. En nou, heleboel informatie is nou boven water gekomen en de geheim is boven water gekomen. Dus jullie boodschattenvrouw had iets gedaan dat was niet door de bocht. Een heleboel van jullie gaat blij zijn om te weten dat een watermanvrouw of een watermanweeskal of tweelingvrouw is opgepakt. Oké? Het is een situatie waar jullie boodschatten is een situatie waar nieuws komt en dit is goed nieuws. Goed nieuws van een watermanweeskal of tweeling. Deze watermanweeskal of tweeling gaat nou achterkomen dat iemand heeft iets gedaan dat was niet correct. En deze man, deze watermanweeskal of tweelingvrouw gaat de problematische situatie correct in balance brengen. Oké? Dus het is wat, dames en heren. En ik zie dat een heleboel van jullie boodschappen die werken voor een corporation institution, blijven trouwen tegen deze corporation institution. Heleboel communicatie komt uit over een steerman. En mensen krijgen heleboel informatie over steerman en wat de steerman heeft gedaan. Heleboel geheim houden waar mensen gaan nou achterkomen dat een kreef had heleboel relatie met mensen. Oké, die hebben heleboel. Zoiets als, die zit met heleboel mensen in relatie. Dus als je bent in een relatie met een tweeling of een kreef, mensen komen achter dat deze mensen zitten in een heleboel, ja, die hebben een heleboel wijf, zeg maar zo. Some sort of a new start dat een weeskal wil, het gaat niet lukken. Een weeskal wil some sort of a new start en het gaat echt niet lukken. En mensen recognize wat een weeskal heeft gedaan op de workfloor of with some sort of a project. En een weeskal heeft een project, geld van een project genomen en een project niet afgemaakt. Dus mensen in authority komen achter de geheim van een steerman en hoe een steerman heeft samengewerkt met een watermanvrouw of een tweelingvrouw om heleboel geld te verdienen. Omdat dat is het, dames en heren. Je geld zit in de house van de 8th house, de 7th house. The 7th house is the house van contractual overeenkomst. And it's some sort of a project. So it says, jullie have invest in some sort of a project. En je geld zit daar vast in. En daar kom je daar achter. Dus laten we mensen, daar kom je daar achter. Dus een heleboel van jullie beoordelen aan Iran. In je huis, je krijgt om te horen goed nieuws. In de omgeving, mensen gaat je leuk vinden. Thuis met je familie. En als je bent in een relatie met een ramman of problematische situatie thuis met u en je man als je bent getrouwd. Oké? Alleen als je bent getrouwd. In de house van Leo, conflicts met Leo en de vrienden, conflicts. In the house van de 6th house, work and home front, als je bent in een relatie met een visgreep of scorpion. Verdriet voor deze scorpion en verdriet voor een kreef. Omdat die gaat nou recognize dat een kreef heeft een heleboel wijfies. Oké, deze kreef was all over, weet je, die had een heleboel wijfies. Dus verdriet voor een scorpion. En ik zie dat de scorpion krijgt een nieuw offer. Vanwege dat mensen recognize wat is gebeurd bij een scorpion. A tower moment is here for a ram. Beoordeling aan een ram en een tower moment. En dit is waar ik zit te lachen. En ik zeg,
Oh, jullie boodschatter gaat even zeggen, go in peace. Het is een situatie waar misschien jullie boodschatter is een tussenpersoon in een situatie. En jullie boodschatter gaat recognize dat deze ram een heleboel situatie gecreëerd voor anderen. En je gaat even, weet je, resolve de situatie. Omdat mensen komen achter de geheim van een ram. En hoe een ram samen met de stier en een tweelingvrouw heb iets gedaan dat was niet door de bocht. Dames en heren, ik ga het even zeggen. Bedankt. Namaste. Tot de volgende keer.